Waarom stoppen jullie met de snelle wieken? We hebben geen leden meer. We hadden nog 14 leden. En we hebben een eigen gebouw. En dat was financieel enzovoort niet meer op te brengen. En hoe lang hebben jullie daar gezeten? Van 1985 tot 1 januari. En jullie kwamen daar altijd samen als groep? Wat gebeurde er dan zoal? Alleen met duivensport. Tentoonstelling, duiven inkorven, duiven wegbrengen, vergaderen. En voor de rest deden we er eigenlijk niks. En kunt u iets meer vertellen wat jullie dan zoal met de duiven doen? Nou, we gaan naar het gebouw. De duiven die worden allemaal samengebracht, die worden ingekorfd. Die gaan die korven in, dan komt een grote containerwagen, die laaien ze in. En dan worden ze weggebracht. En dan losgelaten op bijvoorbeeld Groesbeek. Of kan ook Bordeaux zijn, dus dat is hoe ver dat is. En dan komen ze altijd gewoon braaf hier weer terug? Nou, 99% wel. De laatste tijd hebben wij een lijndansersgroep erin. 2 avonden in de week, vrouwen en mannen van ongeveer rond de 50. En die dansen. Nou, wij zijn al overgegaan naar een andere vereniging, Stadsveld, ook hier in Enschede, per 1 januari. Dus gewoon aan blok. En als gewoon lid zijn we daar naartoe gegaan.